Ik werd gebracht door mijn moeder en een broer en schoonzus. En zie je ineens de hele voorgevel en die hele grote bomen die ervoor stonden. Je voelde heel veel. Je kunt eigenlijk niet verwoorden wat er dan allemaal door je heen gaat. Hè? Hey, hallo. Hallo. Miranda Werkman. Ietje Hofstra, welkom. Het verder? Karmelklooster. Het Karmelklooster, een slotklooster. Ja. Ja, dat Wat bestaat houdt dat eigenlijk uit twee gedeelten. Het een gedeelte werd de meesten van Boeten welkom bij de gasten. En het een gedeelte van het gebouw, daar werden de zusters Karmelitessen en die werden in het slot. Achter die door. En daar kwamen de meesten van Boeten uit. Nou, dan waren de gasten hier ontvangen in deze vogeltjeskamer. Prachtige kamer trouwens, hè? Ja, en ik had een zuster intreden die in dit klooster. Dan hier is hier een laatste ontmoeting met haar ouders. Ze werden aangeklaard als bruid van Christus, dan nemen ze dat. En hier is hier een laatste ontmoeting voordat ze naar de hoogmis gaan in de kapel. En dan treden ze in. Doch ze afstand van het leven, zo als ik dat ken, zullen ze in afzondering van die vrouw bidden voor de vrouw. Het is zelfs wel gebroekelijk in die tijd als dochter in een katholieke huishouding, maar toch, wat bezielt je? In 1993, de groep zusters hield dit Lietserwut, verhuizen ze naar Arnhem. Ik ben nu in Arnhem, want hier wennen nog 2 zusters die ik in het Karmelklooster in Drachten wennen. Hè. Maar hadden heb een afspraak. Ging ze interviewen en dat is eigenlijk best wel uniek. Goed is dan zit zuster Mirjam, dacht ik. Hallo. Goedemiddag, mevrouw. Goedemiddag, Miranda Werkman. Mirjam. Wat fijn dat we hier mogen komen. Ja, hartelijk welkom. Ja. Ja, Komen hier vaak bezoekers? ja, regelmatig. Maar ja, vaak. Het wisselt, kun je eigenlijk zeggen. Maar die kunnen hier wel aanbellen. Bellen. En dan? En als ze zorgen hebben of verdriet, dan kunnen ze is er gelegenheid om hier te bidden als ze dat willen. Maar het is helemaal vrij. Er is hier in Arnhem wat ze zelfs nemen een bin en boeten. In bin mag alleen nog de zusters komen, in boeten de beziekers. Hier vreeg ik zuster Mirjam wat haar bezield had om intreden te doen. Er was iets in mij. Ik ben in een katholiek gezin opgevoed. Dus echt heel katholiek zo. En er was iets in mij om toch naar een klooster te willen. Maar in eerste instantie ging dat allemaal niet. En ik ben eerst nog in een ander klooster geweest. En toen ben ik kraamverzorgster geworden. Maar dat kloosterleven bleef trekken. Waarom? Ja, dat kun je niet uitleggen. Het is ook geen geheim, maar het is gewoon een gevoel. En ja, ik denk als je zoals een man een vrouw ontmoet, kan ook nooit precies zeggen waarom. Rond de jaren 60 zitten de zusters in Drachten letterlijk achter de tralies als de familie komt. Nog goed te zien in het Karmelklooster. Ik kan me er niet bij voorstellen, geen fysiek contact. Zuster Ancila van Dokkum vertelt mij dat het gewoon zo wie. Haar tante, wie ik zuster, en als lieds Famke al woe ze heel graag dicht bij Jezus wijzen en bidden. Als je familie had, bijvoorbeeld mijn ouders, die waren aan de buitenkant van de tralie en ik aan de andere kant. Dus zodat je toch de ouders goed kon spreken. En ja, je kon ze toen niet een hand geven natuurlijk. Vond u dat ook moeilijk? Nee, ik heb altijd gedacht, nou ja, ik heb hiervoor gekozen. Dat is nu zo. Is het een keuze of is het een roeping? Keuze. Keuze, maar ook een roeping natuurlijk. Je voelt het van binnen. Dit moet het zijn. En wat heeft het u gebracht in uw leven? Ja, hoe moet ik dat uitleggen? Wat zal het... Ja, hoe moet ik dat zeggen? Het heeft mij wel heel gelukkig gemaakt. Dat zeker. Alle dagen bidden ze hier voor de vrouw. De tentoonstelling Wat bezielt je gaat net alleen nog over de zusters en hardenkeuzes, maar ik hoe die van us. Hoe vrijheid, over wie of wat je inspireert. En dit doen mensen ook die gewoon langskomen, die vragen van mag ik een kaarsje aansteken? Dat gebeurt nog wel eens een keer. Ik steek een kaarsje aan voor alle mensen op de wereld die het nodig hebben.